Ayan, may gala tayo today. Pupunta tayong Sporwek Museum. Si Francisco. Naglalaro siya. Patingin niya yung nilalaro mo, Baba. Ayaw niyang ipakita. Hi! Pa-cute yan. Pa-cute yan siya. Hala? Wala yung loli niya. Malapit na tayo. Hindi mo pa naubos yung mo, loli mo. Eh? Zijn wij je al? Ja. Nee, we zijn er nog niet. We zijn net, Nog 19 minuten. we zijn naar het treinstation. Daar zit die. Treinstation. We zijn in de auto. We zijn niet in de treinstation. Kan dat nou? Oh la la. We zijn hier. Malapit na kami sa Sporwek Museum. Spieden. Mga train. Spieden. Zijn er mensen die gaan met de trein? Yeah. Pangalawang beses na kaming pupunta doon. Last na punta namin ay nung 2 years old pa si Francisca. Kaya pasyal namin siya ulit ngayon para ma-enjoy niya yung Sporwek Museum. No, Francisca? Kasi baby ka pa noon 2 years old. Hindi na niya maalala kasi bata pa siya. Kaya pag mga ganitong edad, magandang ipasyal yung mga bata kasi Ik ben daar ook maalala geweest als ik na een baby nila yun. ben. Ik ben daar ook geweest als ik een baby Yeah. Ja of nee? Yeah. Echt? Dito na kami sa Sporwek Museum. What? Ganda ng salamin nila. Halika na. Kami, mag-CR ba? Dito tayo sa train museum, di ba? So, tignan nyo din ang kanilang toilet. Tignan yung toilet nila. Kakaiba. Diyan ka uupo. Oh. See that, Francisca? Oh nee. Paano ka naman uupo dito sa nila, oy? Toilet nila. Si Francisca. Ik weet het al. Nahirapan kaming mag-ihi ni Francisca doon sa kanilang toilet, oy. Hindi namin alam kung paano kami umupo ba. Kakaloka. Ha? Kasi nga naman ay train museum to. So, yung pati toilet nila ay pang train ba? Ano yan? Telescope. Ito, telescope. Oh, nung kauna-unahang panahon. Here. Anong makikita natin dito sa telescope? Oh. Dat is een wachtkamer voor de rijke mensen. Ah. Kom eens te zien. Ito daw yung mga mayayaman na tao. Pag naghihintay daw sila ng train, dyan daw sila magstay muna. Parang sa eroplano ba, pag sumakay ka ng business class, may sarili kang waiting room, di ba? Yan ang waiting room ng mayayaman sa sa train ba. Mga maleta. Ano yung mga nandyan sa maleta? Tingnan natin kung anong mga may makikita ka dito sa mga maleta eh. Ano yan dyan? Hala, angel at vampira. Ano to? 3D. Ha? Dat is 3D. Yeah? Ano yan? Insekto. Ano to dito? Heb je al gezien? Nee. Die hierop staan. Na,
Batang lalaki at yung ano, bibi. Wait. Nummer naar voren. Papa! Mag-ama. Oh, dat is een man met een hond. Ja. Anong meron dyan sa loob? Kinderan? Ja, kom maar. Ja. Lopen hier om de hoofd voorbij. Kom maar, wakan. Museum. Mga train. Dito tayo sa Train Museum. Pasok kami dito sa sa loob. Ito yung unang panahon na train, oh. May bed din sila. Tapos may couch, Nog geen. toilet. Mama, we hebben nog geen. Kijk. Yeah. Wel leuk. Diba? May shower room din. Nog een bank. Wow! This is for the rich people train. Hey. Diba ang ganda ng train nung unang-unang panahon, oh. Oh, Mom. Parang nasa loob ka lang ng ng hotel. Mom. Die kan je Wow! En de ginken. Wow! Is that restaurant? Thee en kipje. Oh ja, met een menukaart, zie je dat? Restaurant! Oh, diba? May restaurant din sa loob ng train. Parang sa lang ba? Aeroplano ba? Hier, een dubbel bed, kan je slapen. Hey, ik heb Trein. een Ja? Peppa Pig. May kitchen din, oh. Diyan ka pwedeng magluto. Mom, kijk, dit is een bank. Ja, de wc. Ja. Toilet. Dito na kami sa pinaka-entrance ng Train Museum. Tapos alam nyo ba, may train station din dito sa Spoorweg Museum. Sakay ka ng train dito ka, bababa mismo sa museum. Oh, zie, die kan je meteen uitstappen. Yeah. Oh, dat wil ik een keer met open oma doen. Drie personen. Isa lang. Yeah. Tara na. Yeah. Potload. May din, lapis siya. Tutut! Tutut! Train, train, train! Yeah! Galaw-galaw siya. Nag-drive na si Francisca ng train. Train, train, choo-choo. Nou, goed gedaan, Francisca. Nee, je moet nog verder. Ik kan niet. Nog niet stoppen? Nee. Oké. Trek nou Remma. de rem Doe maar. Ja, good so. Now we have 7 score. Kom. Ja, flag. Ito yung post-train nila. Yung mga sulat. Have you post? Oh, nee. Is niks.
reizigers die dus speciaal ervoor uitgenodigd waren, omdat het de laatste stoomtrein was. Puro train lang naman ang makikita nyo dito kasi nga train museum. Yoghurt. Boven. Er is niet veel veranderd. Nandito din yung mga laruan ng ano, train. Pip, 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 pip. Hey. Pag ma-enche. No. Neem maar mee. Restaurant sa baba. Verkeerd, we moeten daar de trap op. Waar? Underkant? Ja, hoe laat? Ja, en er staan de openingstijden wel. Okay. May theater din doon. Pasok kami dito sa loob. Ja, we gaan al binnen. Later is druk. Ja, we gaan in de blauwe. Hi. Nou, blauwe. Het museum nodigt jullie uit tot een fijne rondleiding. Nou, En blauwe. ik zet jullie een beetje op de treinen met het noodzakelijk om alle klokken gelijk te zetten. Dat was een heel gezocht. Ik wil niemand kwijtraken in de tunnel onder het museum. Volgende kleur. Rood, groen, Nou, we gaan naar blauwe. wel een jaar lopen, want de Punta kami sa ano sa blue. Francisca po. Ayan yung green at blue. Gaan in de blauwe. Ja. Oh, is hij blauw? Ja. Oh ja. Mama Francisca, ja ka in de midden. Ik ben de remmer. Nou, ja ka in de midden. Ja. Mami, en hoe ga je er? Oh, wat is dit leuk, joh. Dit heb ik nog niet gezien. Nee, jawel. Jawel. Vroeger. Ja, ja. Jongens, ga je er, mama? Mama is de driver. Oké, helemaal los. Stoker, voer de druk op. En machinist, bedien de snelheidshendel heel voorzichtig. Oh, niet te snel. Iets meer druk. Een beetje snelheid erbij. Ja, goed zo. Achterste rij. Oh, Bij ako belletje druk nagdadrive. op de dodemansklop. Yes, ik kan het. Kijken, kijken. Ja, daar rijden we. Oeh, Francisca. Ja. Mooi, dat is zo Oeh, zo snel. Ja, later, ja. We gaan ook andere kleur later. Goed op de zijde langs de rails. We moeten verder opstoppen en een wissel opzetten. Na de brug moeten jullie zo meteen onmiddellijk de druk verminderen. Is dat voor iedereen duidelijk? Dat was het wissel. Daar hadden we moeten stoppen. Oké, nu snelheid maken. Hopelijk zijn we op tijd bij het volgende wissel. Voer de druk op. Meer snelheid. Is dat alle druk? Snelheid staat op de hoogste stand. Naar de trein. Oh, dat was net op tijd. Rustig maar. Geen paniek. Machinist, langzamer. Laat me even uitrollen. Oh jee. Rem een beetje bij. Remmen papa. Ik moet iets regelen voor het overschakelen van stoom op stroom. Oeh. Snow. Ja. Niks om inslag zien. Oh nee. Kunnen jullie mij nog horen? Hallo? Druk even allemaal op de doorgangsknop. In welk jaar zijn jullie? Hè? Hey. Oeh.
Op mijn teken moeten jullie goed samenwerken. Tegelijkertijd op de dodemansknop drukken, vol remmen, snelheid helemaal terug en druk eraf. 3, 2, 1, Remmen, papa. Stop. Olé. Is iedereen nog heel? Ja. Dat is wel de tuin uit, want volgens mij staat de ketel op springen. Kain na kami ng lunch. May baon kami tinapay. Tapos milk. O, di ba? Tapos may din kami. Prutas, apple at cucumber. O, Francisca. Your favorite. Best for Francisca. Don't be alleen kleine. Alleen wel. Dat wel. Dalawa tinapay ni Papa Fritz. Kasi mas malakas siya kumain sa amin ni Francisca. May ibang tao din kumakain din sila. May bago din silang tinapay. Ayaw mo ng cheese? Wel, Ma. Mamaya na lang pag uwi natin kain tayo sa restaurant. Yan. That's for the broad. not really free. Die doen mij ook lekker. Wow! Tara na, punta tayo sa kabila. Oh, maar dat is een plaatje gezien. Kijk, daar mensen. Hmm? Twee. Twee mensen. Twee mensjes. Francisca? Dit is de app. Good ka dan, Francisca. Sige, bilisan nyo para umandar to. Oh. Food basic. No, hij doet het niet. Mam, mag ik ook hier nu? Ja, jij ook? Ja. Pasta, pizza. Galing mo ni Francisca mag-bike. Papailaw niya yung mga ilaw. Yeah! Food basic. Yeah! Nee, zo hoor je niet met handen slaan. Oh, Sasakay kami ng train. Kaya ang haba ng pila. Hintay kami muna. No, Francisco? There's the train. Hi. Now, here's someone with Papa.
Nathan. Hey! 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 Woo! My boy! Ja, zie je bewegen. Zie je die trein? In de omkleedruimte. Kip vandoor. Tijd voor een belangrijk moment. Ik, John Middelmis, word nu zelf onderdeel van de geschiedenis. Niemand Zie de muis uit bovenin. In de bal. Is de mouse. Daar, straks. Oh ja. Ja, dit. Ah, daar is de mouse. Ja. Ik heb hem gezien. Ik heb die muis gezien. Oh, daar! Ik kan het ook maken. Als het gewoon wil. Ik kan ook nu maken. Station London. Dat is een bosje. Nee. Ik kijk. Die heet ook Frederik. Wil je bij die uitpak zien wat je Ja, hij is kapot, denk ik. Ja? Nou, we gaan naar daar, boven. Ik kan vanuit mijn seinhuis het hele terrein in de gaten houden. Dat moet wel, want ik bedien de wissels en de seinen en die moet ik vanuit hier allemaal kunnen zien. Zo zorg ik ervoor dat er geen treinen tegen elkaar aanbotsen en dat ze niet te dicht bij elkaar kunnen komen. Als ik de seinen bedien, kan een machinist zien of hij verder mag rijden of dat hij moet stoppen. Zal ik je machinistenkennis even testen?
De blauw van. Hier, dat zijn de kolen voor de trein. Dat was vroeger, hè? Die reden op kolen, hè? Ja, druk maar. Doe maar. Hey, leuk dat ik je tref. Ik was net van plan om met de machinist mee te rijden. Doe jij nou? Hala. Lusok siya. Walang music. Hala. Okay, come on, we go down na. Mag-uwi na kami. Tapos na kami dito sa Train Museum. Happy? Happy na yan?